kaarsen branden al, dus ik hoef dat niet meer te doen. Ik weet niet wie het gedaan heeft. De mededelingen. Goedemorgen gemeente, hartelijk welkom in deze dienst. Ook zij die met ons verbonden zijn via de livestream. Onze voorganger vanochtend is dominee Tietje Hipma. Het orgel zal bespeeld worden door Siebold Akkerman. De bloemen zijn bestemd voor Philippus Veenstra, ordrij nummer 10. De collecte. De eerste collecte is bestemd voor de diaconie en de tweede is, zoals gewoonlijk, bestemd voor de kerk. Vanuit de diaconie de volgende mededeling. Er is wijn en honing te koop uit Moldavië. En de opbrengst gaat naar projecten in het arme land. Na de dienst wordt u uitgenodigd voor het drinken van een bakje koffie of thee. Ons intochtslied is Psalm 87, vers 1, 2 en 3. Wij zingen dit, als dit mogelijk is, staande. We wensen de kerkraad u een gezegende dienst toe. Laten wij nu stil worden voor God. Wij mogen elkaar bemoedigen, omdat onze hulp is in de naam van de Eeuwige, die hemel en aarde gemaakt heeft, die trouw blijft tot in eeuwigheid en niet loslaat het werk van zijn handen. Genade voor jullie en vrede van God onze Vader, van de Heer Jezus Christus, in de gemeenschap van de Heilige Geest. Amen. Lieve mensen, fijn dat we vanmorgen weer samen kunnen zijn uit alle dorpen en plekken, verbonden met de mensen thuis. Dat we
in de ruimte van God mogen komen, om ons leven ook opnieuw in Gods licht te zien. En zo willen wij aan het begin van deze dienst ook samen bidden. Eeuwige, liefdevolle God, dank u wel dat u ons bijeenbrengt om te drinken uit de bron, om ons te goed te doen aan uw goedheid, zodat we opnieuw mogen leven met hart en ziel. Dank u wel voor al het goede dat u ons geeft in ons bestaan, waar we van mogen genieten, wat ons doet vertrouwen op het goede. En wij brengen ook bij u, God, alles wat moeilijk is in deze wereld en in ons bestaan, wat ons aan het wankelen brengt, aan het vragen. Wij bidden voor mensen die leven met verdriet en pijn. En wij bidden, Heer, ontferm u. Wij bidden voor mensen die in deze wereld geen recht vinden. Van het kastje naar de muur gestuurd worden. Geen plek vinden om te leven. En wij bidden, Heer, ontferm u. Wij bidden voor mensen die door de diepte moeten van depressies, van zware gedachten en gevoelens. Mensen die geen uitzicht hebben. En wij bidden, Heer, ontferm. Barmhartige God, wij vertrouwen ons aan u toe. En zo willen wij leven als kinderen van u. In Jezus' naam. Amen. Als een woord van genade en als een richtingwijzer voor ons leven wil ik vanmorgen voor jullie de laatste versen lezen uit Romeinen 11. Paulus heeft in Romeinen 11 gesproken over Israël en de volken. En dat wij geënt zijn op de stam van Israël. En dat wij allen in Gods goedheid mogen bestaan. En dan eindigt het zo. Hoe onuitputtelijk zijn Gods rijkdom, wijsheid en kennis. Hoe ondoorgrondelijk zijn oordelen en hoe onbegrijpelijk zijn wegen. Wie kent de gedachten van de Heer? Wie was ooit zijn raadsman? Wie heeft hem iets gegeven dat voor hem moest worden terugbetaald? Alles is uit hem ontstaan. Alles is door hem geschapen. En alles heeft in hem zijn doel. Hem komt de eer toe tot in eeuwigheid. Amen. Wij willen nu ons loflied zingen met gezang 868, vers 1, 2 en 5.
Toen ik bezig was met de voorbereiding van deze dienst, toen moest ik denken aan een uitspraak die ik ergens een keer hoorde. Van wie diep wortelt, kan wijd zien. Ik weet niet waar die uitspraak vandaan komt. Maar ik geloof wel dat het heel waar is en dat het ook past bij de lezingen die er vanmorgen zijn. Wie diep wortelt, kan wijd zien. En ik denk dat het ook van belang is in onze samenleving vandaag de dag, waarin heel veel korte worteltjes zijn en korte lontjes en dat mensen heen en weer bewegen met de hypes die er zijn op een bepaald moment en met de oordelen die er zijn op een bepaald moment en alle meningen. En dat het daardoor ook heel benauwd kan worden van al die meningen en al die dingen die mensen bewegen. Maar wie diep wortelt, kan wijd zien. Dan is er een stevigheid waarin ruimte is. Ja, ruimte voor het goede. En vanmorgen wil ik aan de hand van de lezingen die we lezen, eigenlijk 3 begrippen daarin centraal stellen. Je zou kunnen zeggen 3 woorden waarin we wortelen. Het eerste is van wat we gelezen hebben in de Romeinen 11, de onuitputtelijke rijkdom van God. En het tweede is wat we gaan lezen uit Jesaja 56, waarin het gaat over het bijeenbrengen. Dat God veel meer mensen bijeenbrengt dan wij zouden kunnen denken. En uit het evangelie lezen we over de Kanaanitische vrouw die een beroep doet op Jezus, ook al is zij een vreemdeling. En dat Jezus haar vertrouwen prijst, dus dat vertrouwen. De onuitputtelijke rijkdom van God. Het bijeenbrengen en het vertrouwen. 3 woorden waarin wij kunnen wortelen. Voordat wij nu uit de Bijbel gaan lezen, uit Jesaja en het evangelie, willen wij bidden om Gods Heilige Geest. Heer onze God, dank u wel voor uw woord dat wij opnieuw mogen horen, tot ons door laten dringen op de adem van uw geest. Dat wij mogen opademen, te midden van alles wat ons bezighoudt. Dat wij nieuwe moed, een nieuw zicht, nieuw vertrouwen mogen ontvangen. Om onze weg te gaan, samen als gemeente, in het spoor van Jezus onze Heer. Zo bidden wij om uw Heilige Geest. In Jezus' naam. Amen. Mijn schriftlezing is uit Jesaja 56 vers 1 tot 8. Dit zegt de Heer. Handel rechtvaardig. Handhaaf het recht. De redding die ik breng is nabij. En weldra openbaar ik mijn gerechtigheid. Gelukkig de mens die zo handelt, het mensenkind dat hieraan vasthoudt. Hij neemt de Sabbat in acht en ontwijdt hem niet. Hij weerhoudt zijn hand van het kwaad. De vreemdeling die zich met de Heer heeft verbonden, laat hij niet zeggen, de Heer zondert mij zeker af van zijn volk. En laat de enig niet zeggen, ik ben maar een dorre boom. Want dit zegt de Heer,
de enige die mijn Sabbat in acht neemt, die keuzes maakt naar mijn wil, die vasthoudt aan mijn verbond, hem geef ik iets beters dan zonen en dochters. Een gedenkteken en een naam in mijn tempel. En binnen de muren van mijn stad, ik geef hem een eeuwige naam. Een naam die onvergankelijk is. En de vreemdeling die zich met de Heer heeft verbonden om hem te dienen en zijn naam lief te hebben, om dienaar van de Heer te zijn, ieder die de Sabbat in acht neemt en niet ontwijdt, ieder die vasthoudt aan mijn verbond, hem breng ik naar mijn heilige berg. Hem schenk ik vreugde in mijn huis van gebed. Zijn offers zijn welkom op mijn altaar. Mijn tempel zal heten huis van gebed voor alle volken. Zo spreekt de Heer, die bijeenbrengt wie uit Israël verdreven waren. Ik breng er nog meer bijeen dan al bijeengebracht zijn. Zingen we nu Psalm 67, vers 1. God zij ons gunstig. De tweede schriftlezing komt uit Mattheüs 15, vers 1 tot 28. En weer vertrok Jezus. Hij week uit naar het gebied van Tyrus en Sidon. Plotseling klonk de roep van een Kanaanitische vrouw, die uit die streek afkomstig was. Heb medelijden met mij, Heer, zoon van David. Mijn dochter wordt vreselijk gekweld door een demon. Maar hij keurde haar geen woord waardig. Zijn leerlingen kwamen naar hem toe en vroegen hem dringend: stuur haar toch weg, anders blijft ze maar achter ons aanschreeuwen. Hij antwoordde: ik ben alleen gezonden naar de verloren schapen van het volk van Israël. Maar zij kwam dichterbij, wierp zich voor hem neer en zei: Heer, help mij. Hij antwoordde: het is niet goed om de kinderen hun brood af te nemen en het aan de honden te voeren. Ze zei: zeker, Heer, maar de honden eten toch de kruimels op die van de tafel van hun baas vallen? Toen antwoordde Jezus haar: u hebt een groot geloof. Wat u verlangt, zal ook gebeuren. En vanaf dat moment was haar dochter genezen. Zingen we nu Psalm 67, vers 2. De volken zullen u belijden.
Gemeente van onze Heer Jezus Christus. De afgelopen tijd hadden onze kerkrentmeesters contact met Arie Maarten van der Veen. Hij wilde graag in Arem een lezing houden in het kader van de CDA-lijsttrekkersverkiezing. Dat waren wat wonderlijke berichten, dus we hadden het erover gehad. En ik heb het eens opgezocht. Maar Arie Maarten van der Veen, dat is een zoon van de oude dominee en dominees-echtpaar van der Veen, die hier in Arem predikant zijn geweest rond 1960. En hij is hier dus ook hier geboren. Familie van der Veen Schenkenveld. Dus de mensen weten dat denk ik nog wel. En ik dacht, nou, dat is wel bijzonder. Dus ik had zo wat opgezocht op internet over wat Arie van der Veen allemaal zei. Ja, jullie hebben al de... Nou, daar gaan we het straks onder de koffie nog even over hebben. Ja. Maar ik heb dus zo eens wat opgezocht wat Arie van der Veen te zeggen had. En dat waren wel wonderlijke dingen eigenlijk. Maar hij sprak dus ook over de beginselen van het CDA. En dat ging natuurlijk over het lijsttrekkerschap. En dus zo volgde ik dat de afgelopen weken een beetje. En nu is Henry Bontebal als lijsttrekker gekozen. En dan ging het ook over die beginselen van het CDA. En ik heb dat nog weer eens even opgezocht. En dan gaat het dus niet om een reclamepraatje of een anti-reclamepraatje voor het CDA of wat ook maar. Maar het gaat wel over, wat ik net zei, over waar wortelen we in. En zo heeft het CDA dus als 4 beginselen, uitgangspunten. Het rentmeesterschap. Dus de aandacht voor de natuur en voor de cultuur. Dus dat we niet alleen voor ons eigen belang leven, maar ook van wat we doorgeven aan nieuwe generaties. Dus het rentmeesterschap. Het tweede is de gespreide verantwoordelijkheid. Dat niet alles naar de overheid wordt geschoven, maar dat je vertrouwen hebt in de maatschappelijke initiatieven. Dat alle mensen mee verantwoordelijk zijn om goed voor de samenleving te zorgen. Het derde uitgangspunt is de publieke gerechtigheid. Dus dat je staat voor de rechtsstaat, dat mensen recht wordt gedaan. Dat je betrouwbaar bent. Dat mensen in hun waarde worden gelaten. Dat er gezorgd wordt voor een waardig bestaan van mensen, ook voor kwetsbare mensen. En solidariteit als 4e uitgangspunt. Niet alleen voor je eigen belang leven, maar het besef dat je verbonden bent met elkaar en dat je zorg en zekerheid met elkaar deelt. En ik vond het eigenlijk wel heel mooi om zo eens even stil te staan bij die uitgangspunten, bij die beginselen. Omdat je, bij alle politieke dingen die er gaande zijn op het ogenblik, dat je denkt van het gaat maar heen en weer en getouwtrek en mensen die elkaar afmaken en ruzie. En dan denk ik, dan is het heel heilzaam om naar die worteltjes te kijken. Waar wortelen we eigenlijk in? Waar gaat het nou eigenlijk om? En ik geloof dat het heel goed is om dan zulke soort woorden te overwegen van wat geeft nou de goede diepgang aan onze samenleving. Nou, en zo zou ik ook willen kijken naar die woorden die ik net noemde van het woord van leven wat ik gelezen heb uit Romeinen en de 2 schriftlezingen. Dus uit Romeinen die onuitputtelijke rijkdom van God.
waaruit we mogen leven. Paulus zegt, alles is door hem geschapen, dus onze oorsprong ligt daar in die onuitputtelijke rijkdom. En alles komt in hem tot zijn doel. Dus dat is onze bestemming. Dat we daaruit mogen leven. En dan verder dus in die lezing van Jesaja, dat bijeenbrengen. En in de evangelielezing het vertrouwen van die vrouw. Het verhaal van Jesaja. Over het bijeenbrengen. Jesaja 56 is het begin van wat wel genoemd wordt de derde Jesaja. Het eerste deel van het hele lange boek van Jesaja gaat over de tijd, dat van voor de ballingschap. Dat Jesaja de mensen oproept tot omkeer. En dan komt die ballingschap. Dat de mensen naar Babel worden gevoerd. En dan, Jesaja 40 begint het met troost, troost mijn volk. Daar begint het tweede deel van Jesaja. Die de mensen in de ballingschap, mensen die vreemdelingen zijn geworden, mag troosten. Dat er weer heil zal komen. Dat God de mensen terug zal brengen en thuis zal brengen. Dat is het tweede deel. En het derde deel van Jesaja, wat dus hier begint in hoofdstuk 56, dat gaat over de tijd dat de ballingen teruggekeerd zijn. Dat Jeruzalem weer opgebouwd wordt, de tempel herbouwd wordt. En dat mensen dan merken dat daar nog steeds niet een soort ideale samenleving is. En dat mensen opnieuw moeten worstelen met vragen. Maar dat er tegelijk door de diepte heen een brede blik ontstaat. Dat mensen dieper wortelen en een bredere blik krijgen. En dat dan het besef daar is dat het heil van God voor iedereen is. En dat horen we in deze lezing. Het was zo in de tempel in Israël dat een eunuch daar niet binnen mocht komen. De verminkte man, die was niet waardig om daar binnen te komen. Die mocht geen tempeldienst doen. En hetzelfde gold voor de vreemdelingen, dat ze daar niet binnen mochten komen. Dus het gaat door alle levensbeschouwing en godsdienst van mensen heen. Dat mensen dat de blik nauwer wordt, beperkt. Maar hier krijgen we te horen hoe de goedheid van God diep wortelt. Steeds wijder de mensen bijeenbrengt. Dat iedereen daar welkom is in de tempel. De eunuch, de vreemdeling, mensen van alle volken zal God bijeenbrengen. En mijn huis zal een huis van gebed zijn voor alle volken, zegt God hier. En de keerzijde, het antwoord van die belofte is dat God mensen roept om recht te doen. Om de Sabbat te houden. De Sabbat die tegelijk vooruit wijst. Ja, die wijst naar het begin, de schepping. Waarin God rust en ziet dat alles goed is. En die vooruit wijst naar het einde. Dat die eeuwige rust waarin God samen zal zijn met de mensen. En waar het goede van Gods koninkrijk genoten mag worden. Dus recht doen en de Sabbat onderhouden. Dat wordt hier benoemd als het antwoord van mensen op die belofte van God. Van het bijeenbrengen. Dat iedereen welkom is in het huis van God. Bijeenbrengen.
kijk ik opnieuw naar onze samenleving, waarin zoveel verdeeldheid geschapen wordt. Dat mensen in hokjes worden ingedeeld en bestempeld en geoordeeld. Dat mensen deuren voor elkaar dicht doen en dicht houden. En Jesaja heeft die wijde blik dat God mensen bijeenbrengt. En nog meer mensen bijeenbrengt. En in die beweging mogen wij wortelen. Van het bijeenbrengen in plaats van deuren dicht doen. En dan het evangelie. Dat is ook zo'n wonderlijk verhaal. Iedere keer opnieuw. Die Kanaanitische vrouw. Zij is een vreemdeling, hè? In Tyrus en Sidon, in Ezekiel bijvoorbeeld staat een hele profetie tegen Tyrus en Sidon. Hoe slecht het hun zal vergaan omdat ze zo ver van God afstaan. Een vreemdelingvrouw, een Kanaanitische, uit Tyrus en Sidon. En zij roept Jezus aan, zoon van David. Dus zij ziet zijn betekenis als op de wortel van Israël. En dan dat wonderlijke dat Jezus tot 3 keer toe haar heel hard aan de kant zet. De eerste keer staat er, hij keurde haar gewoon geen blik waardig. En de tweede keer als de discipelen zeggen van zullen we haar wegsturen, dat hij zegt van ik ben gekomen voor de verloren schapen van Israël en niet voor haar. En de derde keer dat hij rechtstreeks tegen de vrouw zegt. Je kunt het brood voor de kinderen toch niet aan de honden geven. Dan denk je, hoe kan Jezus dat nou zeggen? Daar is heel veel over gefilosofeerd en getheologiseerd, door de tijden heen. En er zijn mensen die zeggen, ja, Jezus wist natuurlijk wel hoe het was, maar hij wilde haar op de proef stellen met deze reacties. Er zijn ook mensen die zeggen dat ook Jezus in deze wereld als mens gekomen zijn weg moest leren gaan, moest ontdekken hoe God in hem ook die wijdheid wil geven aan de mensen. En dat deze Kanaanitische vrouw hem gegeven wordt om die wijdheid te leren. Hoe het ook is, wat hier gebeurt is dat die wijdheid hier ontstaat. Dat het heil niet alleen voor de kinderen van Israël is, maar voor alle mensen. En dat Jezus ook geroepen wordt om er voor alle mensen te zijn. En zoals in Jesaja het antwoord van de mensen is, of waartoe ze geroepen zijn, is het recht doen en de Sabbat houden. Zo prijst Jezus hier het vertrouwen van deze vrouw. Haar geloof, haar vertrouwen. Dat zij vertrouwen heeft dat in Jezus die onuitputtelijke rijkdom van God gaat stromen. Ook voor haar. Tot in alle uithoeken van deze wereld. Voor haar kind wat door een demon geplaagd wordt. Zo worden wij in deze lezingen gebracht bij een aantal diepe woorden die de wijdheid van Gods goedheid belichamen. De onuitputtelijke rijkdom waar Paulus van spreekt. Waarin onze oorsprong ligt en waarin onze bestemming ligt.
het verzamelen, het bijeenbrengen, wat in Jesaja wordt genoemd, dat God mensen bijeen zal brengen. In zijn huis, thuis zal brengen. In een huis van gebed voor alle volken. En tenslotte dat vertrouwen van die vrouw, wat een beroep doet op de wijdheid van Gods goedheid die Jezus ons wil geven. Vanuit zulke woorden, vanuit zulke wortels mogen wij in onze samenleving staan. In het kleine en in het wijde. Dat we niet meewaaien met alle oordelen. Met alle meningen. Dat we niet zomaar al achter alle hypes aanlopen. Maar dat we vanuit de diepte van Gods rijkdom recht mogen doen aan mensen. En in vertrouwen leven. Ik hoop en bid dat wij zo mogen groeien als kinderen van God. En ook vastigheid vinden om onze keuzes te maken vandaag de dag. Amen. Zullen we nu samen een lied zingen? O God, o geest, o licht, waas blinken, oer strier het alle nacht en noord.
Wij willen nu samen danken en bidden. En ik zou daarbij willen noemen, dat mocht ik ook doen, dat Matti Kramer, ja, één ding is dat zij gaat verhuizen binnenkort naar Franeker, naar de Vronakker. En nou, dat adres dat komt wel in de nieuwe drieklank te staan, dus dan zien jullie dat wel. Maar het is ook zo dat zij donderdag naar het ziekenhuis gaat voor een heupoperatie. Een dag daarna zal ze wel gauw naar Bloemkamp gaan, dus dan kunnen jullie haar ook bezoeken. Dat wou ik noemen. En misschien is er nog iemand iets die wil noemen voor de voorbeden, dankgebed. Zullen we dan samen bidden? Dank u wel, God, dat wij mogen wortelen in de oneindige goedheid van uw wezen. Dat we daarin steeds dieper thuis mogen raken. En steeds wijder mogen zien wat u wil geven en waartoe u ons roept. En wij bidden, God, wilt u ons een helder zicht geven. Dat wij kunnen ontvangen wat u ons wilt geven. En dat wij kunnen doen waartoe u ons roept. Dat wij zo uw gemeenschap mogen zijn. Onderweg in het spoor van Jezus onze Heer. Met vertrouwen, met hoop en met liefde. Wij danken u, God, voor alle tekenen die er zijn van uw koninkrijk. Voor alle inzet voor gerechtigheid. Voor onderlinge zorg tussen mensen. Voor aandacht. In hele kleine dingen. En wij willen ook bidden voor alle mensen die in het nauw raken. Omdat er geen recht is. Omdat er geen vertrouwen is. Omdat er geen zorg is. En daarom bidden wij, God, om uw geest in deze wereld, in de harten van mensen. Dat wij mogen omkeren naar u toe en naar elkaar toe. Wij bidden voor mensen om ons heen, ver weg en dichtbij. Wij bidden voor Matti Kramer, die straks naar een nieuwe woonplek gaat en deze week geopereerd moet worden. Wij bidden, God, om uw nabijheid en zegen. En wij danken u voor alles wat zij mocht zijn in onze gemeenschap. Wij bidden ook voor Philippus Veenstra en zijn naasten. Voor alle mensen die ziek zijn en met zorg moeten leven. Wij bidden, God, voor de politici in ons land en in andere landen. Er is zoveel wat mensen kan bewegen. En wij bidden, God, dat uw geest
mensen in beweging mag zetten. In de stilte, Heer, willen wij zeggen wat een ander niet voor ons kan zeggen. En luisteren naar u. Met elkaar willen wij de woorden bidden die Jezus ons heeft gegeven. Onze Vader, die in de hemel is. Dan is er nu gelegenheid om uw gave te geven. En we zingen daarna als slotlied gezang 418, vers 1, 2 en 3.
Wij zijn bijna aan het einde gekomen van deze dienst en jullie zijn hartelijk welkom bij de koffie. En ik denk dat we vandaag cake van Mattie bij de koffie hebben. Klopt dat? Ja, hè? Nou, voelen jullie het probleem al aankomen natuurlijk? Want hoe moet het straks met onze cake? Nou, precies, hè? Dus gauw, wie dat wil, voor een recept naar Mattie toe. En dan de uitdaging wie de lekkerste cake kan bakken. Ja? Dus jullie kunnen je melden bij de kerkenraad wie cake wil bakken voor de koffie. Ja? Welkom. En straks mogen we dan ieder weer gaan naar onze eigen plek. Om te leven als volgelingen van Jezus. En we mogen gaan met Gods zegen. De genade van onze Heer Jezus Christus. En de liefde van God. En de gemeenschap van de Heilige Geest zij met jullie allen.